is 4 uur, dit is het Frieske Nijs. Goedemiddag. Friesland rekt 4 van de zo'n doekteams van de brandwacht kwijt. Alleen Ljouwert en Snits bleven bestaan. Dat is juist er besletten. Er kan zo'n ton bezuinigen worden. Doekteams komen geregeld in actie als de auto's de sleer te rijden of wat toeristen op boord vallen. Ik haast rekt zijn doekteam kwijt en dat is min vallen. Als je kijkt naar de risico's die je hier hebt met grote zeeschepen, veerboten, etc., begrijpen wij niet dat hier een duikteam wordt opgeheven. We hebben dit jaar al 5 duiken gehad. Ja, helaas lopen die niet goed af, maar dat weet je niet als je aan een operatie begint. Bij Egon in Ljouwert verdwijnen 50 banen. Dat heeft de directie vanmorgen bekendmaken. Slagvaardiger, flexibeler, efficiënter. Dat draait het al hier om bij Egon. De reorganisatie is noodzaak om beter inspelen te kennen op een crisis. In Ljouwert verdwijnen 50 van de in totaal 800 banen. En het Nijs kwam hut aan. Ik werk hier, ja, haast 25 jaar. En nou, voor mij houdt het in ieder geval in dat ik afscheid nemen moet van Egon. Schrokken? Nou ja, ik wist dat er wat stier te gebeuren. Dus op het moment dat het aan Tjeer verteld wordt, dan komt het even binnen. De vakbonden begrijpen de noodzaak. Er lijkt een stevig sociaal plan. Daarom krijgt de reorganisatie in beslag. De rechtszaak in de man die het verdacht wordt van het deerrieden van de 56-jarige Ilke Reitsma uit Ljouwert wordt voor eerst nog net inhoudelijk behandelen. De advocaat van de 30-jarige verdachte had uitstel vregen en de rechter had het fysiek inwilligen. De advocaat wil dat er een chin-onderzoek houden wordt. Dat richt hem op hoe het de verdachte riet. Het NFI-onderzoek concludeert dat de verdachte 90 kilometer in de oren rieden had, maar de verdachte houdt vol dat dat 50 wie. Er is ook verschil van mening over de vraag of de verdachte wol als net remmen had. De fans van Harkemaarse Boys krijgen de hele Zuidtribune van het Abel Lenstra-stadion te hun beschikking bij de bekerwedstrijd in SC Heerenveen. Dat zijn beide clubs van de Monorien kwam. De verkeer van de kaartjes die het €5 kostje begint juni in de kantine van Harkemaarse Boys. De binnen voor de fans van de Boys liet ze 5000 kaarten beschikbaar. De wedstrijd wordt op dinsdag 24 oktober spelen. Hier op een bierenbasisskwallen het sluisje van Guayen-Geriep het nog geen duidelijkheid over zijn toekomst. Begin juli liet het skwalvereniging Primus weten dat de skwallen gewoon een van dit jaar dicht moet. De gemeente die de skwallen al in de gereden had ze er extra geld voor uitloeken. Primus zal nou nog eens besjennen of het geerwerking maar begelijks ter henne een oplossing brengen kan. Grote probleem voor de deergravers in Heijem. Er leidt zo volle grind op het kerkenpaad rondom de hervormde kerken dat een begrafenis haast net met de dwan is. Troch de dikke laag stjentjes komen krodes vers te zitten en in de baar maar de liekkisten haast net meer vooruit komen. Maar ik meestal maar een rolstoel of rollator kunnen net meer bij de graven komen. Nevens de tjerken zou Landschapsbeheer Friesland, die de renovatie uitvierde, bij schelpen op het paard lissen. Dat waard dus grind. Het bevalt dus helemaal niet. Want het is net in met te werken. Het komt wel op regen en de voortnoemen. Want dit is net te doen. Landschapsbeheer Friesland wil voor eerst net reageren. Zolang vrotten de deergravers van Heijem terug. Het waren er nog. Joen heerst nog warm, een graad als 20. Letter mistbanken en de temperatuur zakt naar tussen de 9 en 14 graden. Morgen op een protterzinnen, 23, 24 graden en een zwakke zuidestenwind. En de komende dagen dan horen we dat mooie naaisimmerwaar. En dan zag je deze kwart uur. Dadelijk heer en check en ik meld me maar meer Fries Nijs. Aanstes om 6 uur.